from astray and the Lord of it. Hey, Sharon, die moet eens even hebben. Kom maar eens even binnen, jong. Wat kunt ze doen? Ik zou er niet in was, ik even bij die kwaak heen. Ik vind het niks dat ze zomaar op mijn kamer zit. En ik denk gewoon niet dat mijn man er eigenlijk blij met is. Wil ze dat niet meer doen, alsjeblieft? Ja, rustig maar, ik zal het niet meer doen. Ja, nee. Mijn oprechte excuses, zuur Sjaalke. Ik zal er echt niets meer doen. Wat is ze eigenlijk, hé? Ik heb een beetje een groot probleem. Ik moet naar de koffieshop en ik heb geen wietpas. Toen moest ze niet roken doen, dat ik veel te slecht voelde. Nee, maar de ander is hartstikke gek. Nu kom ik niet meer de shop in, man. Wat ze dan normaal dan? Ik niet, ja. Zelfs de Schengen moeten een wietpas hebben. Die duffe oh. Ik heb geen oplossing voor dat. Ja, één ding, je moet stoppen met roken. Nee, man, ik moet gewoon roken, man. Ik wil helemaal gek. Normaal, man. Daar ga ik stoppen. Jij